Ik weet niet wie van jullie hier een paar weken geleden op donderdagavond in de zaal was. Een aantal van jullie daar, denk ik. Toen hebben jullie uitgelegd dat wij er stonden op een moment dat er een paar forse ongelukken gebeurden met de vraag van dat hier nog niemand eraan. Dat hier nog niemand eraan. En toen is de eerste stap geweest, toevallig niet ermee, want ik heb de man niet gesproken. Het is de eerste stap geweest dat er contact geweest is met de voorzitter van Vlaamse Belang. Niet de 1, maar de 2. Met de conclusie, dit is voor ons niet aanvaardbaar, zo te bijleggen. Dat werd ook de voorzitter van Vlaamse Belang gezegd. Dat heeft hij later ook in de krant gezegd. Maar wij kunnen niet anders. Want er is ons maar 1 alternatief voorgelegd. Als je maar 1 alternatief voorgelegd wordt, dan is dat maar 1 alternatief en dan heb je dat geaccepteerd. We hebben hier ook die donderdag gezegd van jongens, het gaat er niet om als ze de verkeerde beslissing nog maar willen gezegd. Ze hebben met alle verantwoording, en ik heb nu via Botten nog maar in met ere, is gezegd van wij hebben geen andere alternatief gehad, wij vinden het niet goed, maar wij vinden ook met elkaar dat het veranderd wordt. Wij hebben ook hier gezegd, wij zitten niet te wachten op een tweede vereniging van Vlaamse Belang. Niet 1 van ons. Wat ik wel vind, is dat de vereniging van Vlaamse Belang net ons zou kunnen zeggen, hoewel wij kozen hebben voor een oplossing die op papier wel netjes ligt, hoewel wij kozen hebben voor een oplossing die er op zich nogal goed is, moeten we nou constateren dat die oplossing niet brengt wat wij graag willen. Toen hebben we gezegd, ja, en hoe maken we dat dan waar? Nou ja, het beste is om dan zetten het maar op een liedje. Nou, we hebben die donderdag hebben we met de oorbestand geklapt, dat die 80 man in de zaal die formuleerd weggevlogen. En dat we binnen de week 2000 mensen hadden. Er waren ook in bij waren ook wel die 2000 gezien, maar ook mensen die het bij zetten en zijn, we hebben geen onaanvaardbaar. 2000 mensen, 2300 handtekeningen. Het eerste wat wij daar willen doen hebben, is de voorzitter van Vlaamse Belangbank met de vraag, dit hebben wij, er is een vergadering in de gemeenteraad, gaat u met ons mee? Die dag is het nou 5 keer niet gelukt om dat contact te leggen. Dat is jammer. Teleurstellend opgelost. We hebben vervolgens gezegd van, oké, dan bieden wij ze aan. We hebben het ook in de gemeenteraad opnieuw gezegd, dat wij vinden en vonden, dat Vlaamse Belang euro's moet staan. En dat wij vinden dat wij met die 2300 handtekeningen van ons als bewoners ook vonden dat wij van hun mochten verwachten dat ze die slag over zouden nemen. Wij hebben tot 2 keer toegehoord, want wij hebben die vereniging van Vlaamse Belang allemaal hebben wij opnieuw benaderd en zeggen oké, die hebben ze nog in Hoogveen aanboden, dat graag hier doen. Tot onze teleurstelling horen wij via de vereniging Vlaamse Belang van Noorse Schut dat onze vereniging Vlaamse Belang, waar ik lid van ben, en inderdaad, zoals meer van jullie komen we niet altijd over de vergadering. Want wie komt er op de vergadering van Vlaamse Belang met een mij? Horen wij via Noorse Schut dat onze vereniging Vlaamse Belang niet bereid is om een handtekening van ons in ontvangst te nemen. Dat is teleurstellend. Dat is jammer. En op het moment dat, en dat is ingeving, dat we zeggen, oké, dat is dat is zo teleurstellend dat wij 2 dingen vinden. Wij vinden dat het hier op de agenda zou worden gewoon. Daar hebben we erg veel moeite voor gedaan. De eerste afwijzing was, nee dat kan niet meer want je bent te laat. Alsof de ledenvergadering niet basis over de agenda. Oké, nou enige discussie, dan komt er een vraag. En het is niet anders geweest dan dat wij geen andere bedoeling geweest, en die is er nog niet, dan dat wij willen vragen aan jullie als vergadering. Geacht bestuur, neem van je bevolking aan dat we die kruising die er nou in ligt, met respect voor wat jullie gedaan hebben en wat jullie kozen hebben. Neem met dat respect aan dat wij met een heleboel inwoners van ons de situatie op dit moment niet aanvaardbaar is. En dat wij vinden dat ons plaatselijk belang die wens van de bevolking over moet nemen en die best moet doen om enerzijds die tunnel met die onderbouw, daar ben ik van overtuigd, tweede die kruising veiliger te krijgen dan die nou is. Geen andere opzet. En dan is het voor mij zeer teleurstellend dat het bestuur zegt dan, oké, dan stappen wij wel op. En ja, er is steeds 1 bestuur is gezegd van, wij vinden dat wel
welke keer een andere kandidaat die mogen stellen. Dat is een voorstel van de leden. En dat is niet een voorstel van welke stichting dan ook, want welke stichting ook heeft hier totaal niets te vertellen. En het dagelijks bestuur, het dagelijks bestuur van de Vereniging Vlaams Belang heeft daar redelijk de eerste verantwoordelijkheid. En wat hier gebeurt, dat is zeer triest, maar typeert vind ik ook de moeizame relatie die we kennelijk in ons dorp hebben met Vlaams Belang. Want als de bevolking spreekt en vervolgens zijn bestuur, nou ja, dan gaan we weg, dan vind ik dat jammer en uiterst triest. Maar dat betekent dat het Vlaams van de opmerking maken mag. Nou, het Vlaamse Belang, het Belang, twee dingen niet begrepen. Ten eerste, ook in de haven dat iedereen die ook hebt, wat meerdere mensen die zeggen, dat het geen hetsen is, geen tegen zijn tegen het Vlaamse Belang, verder van dat, er is contact tussen. Dat heeft ze niet goed opgevat. En ten tweede, dat wil ik hier ook graag stellen, dat het Vlaamse Belang niet deur heeft, ook niet deur wil hebben, helaas, dat ze in dit kader misbruikt wordt door een gemeentebestuur. Ik moet zeggen, door een groot gedeelte van het gemeentebestuur, want er is ook een politieke partij geweest, die durfde er net uit te steken en te zeggen, jongens, als er dan wat fout is, geef dan toe en goede zaken herstellen. Dat is plaatsgebruik niet begrepen. Ze hebben meer opgevat als dit is gericht tegen ons als bestuurders. Wij doen het niet goed. Ze hebben hun best het was te doen. Er is 80 iedereen van op het uur. Maar zo gauw dat in de politiek terecht kwam, ik lees hoe weet ik met 40 jaar in gemeente. Ik ben maar die is al gesleurd. Ja, goed, dit wordt niet geroduleerd. Maar in elk geval, mijn ervaring is dat in het verleden het gemeentebestuur beslist niet zo volgzaam was in de standpunten en in het aanbrengen van ideeën van het gemeentebestuur. Terwijl nou de gemeente, de monden van de wethouder, ook nog eens herhalen, ja, maar plaatselijk belang. Alsof dat inderdaad. Ja, maar ik heb